Badozo, baby, Samankwe. Alta play sound boy. Wayne, with the business. Baby, I don't get another sponsor. Bang, bang, bang. Samankwe. We zijn begonnen in Diani met duiken. Tijdens het duiken hebben we een whale shark gezien die voorbij kwam zwemmen. Rihanna gaat op in de omgeving. One of the big five. Leeuwen gespot, heel veel olifanten gespot, buffels, apen, van alles. Echt van alles. Heel veel zebra's. Zebra's zie je overal. Ja. Wild beasts. Zebra's en wild beasts. Ja. Kijk wat een uitzicht je hebt als je 's ochtends wakker wordt. Ja, nou, veel. Ik heb een motorsafari gedaan, dat was echt heel tof. En Vasja? Naar een bootsafari te doen om zoveel mogelijk nijlpaarden te spotten, dat is goed gelukt. Ik vond het echt super toffe reis. We willen echt nog heel graag Charlie's Travels ook bedanken. Ze hebben het echt super goed geregeld. Met name Ingrid en Seba. Ja, als er wat was, ze reageerden gelijk op appies en regelden alles weer voor ons. Ja, dat is echt wel heel fijn. Een leuke vakantie gehad. Ja, top vakantie.